Voor de mens is een binnentemperatuur tussen de 18 en 22 graden perfect. Dan is de concentratie optimaal. Maar hoe kun je nou in een ruimte de beste temperatuur creëren? Nou, daarvoor ben ik vandaag bij Western Air Conditioning. Welke manieren zijn er om een ruimte te koelen of te verwarmen? Nou, er zijn verschillende aircosystemen voor de particuliere markt beschikbaar. Portable airconditioners, splitsystemen en multi-splitsystemen. Maar Edwin, wat houdt nou een split unit in? Nou, een splitsysteem is een aircosysteem waarvan een gedeelte buiten hangt en een gedeelte binnen hangt. Maar hoe kan deze lucht dan worden omgezet in koude lucht? Vanuit het binnendeel wordt de warme lucht uit de ruimte opgenomen door het koude middel, getransporteerd naar het buitendeel en afgegeven aan de buitenlucht. Het koude middel wordt op die manier weer kouder, stroomt weer naar binnen en zo kan het proces weer opnieuw. Maar zijn er ook verschillende koude middelen? Ja, die zijn er. In het verleden werd het koude middel R22 vaak toegepast. Alleen omdat dit koude middel de ozonlaag aantast, mag dit niet meer gebruikt worden. Tegenwoordig wordt het koude middel R410A en R407C gebruikt. Het verschil tussen de twee is dat R410A een beter rendement heeft. De overeenkomst tussen de twee is dat ze beide de ozonlaag niet aantasten. Waar moet je als consument op letten als je een airco aanschaft? Ten eerste de grootte van de ruimte, die moet je goed opmeten. Ten tweede is het van belang om de warmtelast goed te berekenen. Wat is de warmteproductie in de ruimte, door mensen, door apparatuur? En wat is de warmtelast van buiten, bijvoorbeeld zoninstraling? Daarnaast let je op het type koude middel wat toegepast wordt en het energielabel. Nou Edwin, hartstikke bedankt voor alle informatie. En wil jij nou meer informatie? Ga dan even naar onze website of naar onze Facebookpagina.